ijs maak wine, maar die ijs maakt zam. Van een stiezele ma wat geharde riddim spam. Gooi net olie in een lam terwijl ons die duivel op zijn kop stamp. Aan jou DJ Lama voor die 2000 en forever. In die khaki suit, kick them out here my Gideon boot. Representing DJ Lama, die Rasta youth. For die 2000 in bloodclad for Iva.